Actueel. De Zaagmuldersweg. Alweer 5 jaar geleden speelde FC Groningen hier zijn laatste wedstrijd in het Oosterparkstadion. Na het vertrek uit de Oosterparkwijk in 2005 sloot de FC een moeizame periode af. Niet alleen op het veld ging het slecht, ook daarbuiten was het onrustig. In tegenstelling tot tegenwoordig waren er veel rellen. Het parkje achter de Oosttribune veranderde regelmatig in een slagveld. Het speelveld van de Z-side hooligans. Nu is er een nieuwbouwwijk. Geen peloton ME meer, maar spelende kinderen in het park. Beelden van rellende hooligans zijn zeldzaam geworden in Groningen. Maar is daarmee het hooliganisme uit Groningen verdwenen? Ik begrijp heel goed dat je rondom een wedstrijd een sfeer wil maken bij een club. Dat je duidelijk wil maken dat je achter het team staat. Maar als daar agressief geweld aan te pas komt, heb ik daar geen enkel begrip voor. Het hooliganprobleem bij FC Groningen had verschillende oorzaken. Eén daarvan was het verouderde Oosterparkstadion. Het werd in de laatste jaren van zijn bestaan weinig onderhouden. Wat resteerde was een stadion met onkruid op de tribunes en roestende en krakende hekken. En dat is niet echt bevorderlijk voor een vreedzame sfeer. Supporters van de bezoekende club kwamen met de bus dwars door de wijk. De mogelijkheden om supportersgroepen uit elkaar te houden waren dus beperkt. De bijkomstigheid van het oude stadion was dat het midden in een woonwijk lag. En in een woonwijk heb je natuurlijk te maken met krappe straatjes, waardoor het publiek de ruimte moet hebben. En als je daar dan met 12 of met 20 bussen doorheen rijdt van de tegenpartij, dan krijg je bijna de confrontatie. Niet alleen mensen uit het stadion bemoeiden zich voor en na de wedstrijd met de rellen. Er was eens een keer een uitzending op televisie waarin iemand werd geïnterviewd daar in de buurt van het Oosterpark. En die zei eigenlijk van ja, ik ga nooit naar de wedstrijd, maar ik ga altijd wel op het eind van de wedstrijd. 10 minuten voor het eind van de wedstrijd ben ik daar altijd, omdat dan de bussen vertrekken. En dat het heel erg leuk kan zijn om stenen te gaan gooien naar de bussen. De slechte sportieve prestaties van de club maakten daarnaast veel agressie los bij de supporters. Je moet niet vergeten, wij hadden het ook sportief. Toen in die tijd hadden we het hartstikke moeilijk. En kijk, waar ik best wel begrip voor heb, is dat supporters toen in de tijd teleurgesteld waren. Want nog niet zo heel lang geleden, toen al, speelden wij in de tijd van Renze de Vries. Speelde FC Groningen Europese voetbal en het kon allemaal niet op. Ja, en toen kwamen vervolgens de jaren dat het heel stroef ging. We degradeerden, heb ik net al benoemd, zelfs nog een keer naar de eerste divisie. Het was elk jaar een struggle voor Live om in die eredivisie te blijven. Dus dat heeft ook heel veel te maken met mindere prestaties. Maar dat zie je nu bijvoorbeeld bij een Feyenoord wat er allemaal gebeurt. Maar dan nog geeft dat geen vrijbrief om ellende te veroorzaken. In mei 2003 werd het dieptepunt bereikt. Rondom een belangrijk duel van de FC tegen PSV ging het goed fout. Tijdens de wedstrijd werd er gevochten op de tribune. De avond daarvoor zochten hooligans van beide clubs elkaar op in het centrum van Groningen. Nieuwe maatregelen waren nodig om dit soort veldslagen te voorkomen. De aanwezigheid van veel politie zorgde vaak alleen maar voor meer agressie. De werkwijze van de politie is dan ook veranderd. Dat betekent dat wij nu proberen in te schatten van tevoren wat voor risico's er zijn. En op het moment dat we een goed beeld hebben van wat er zou kunnen gebeuren, proberen wij daar onze werkwijze op aan te passen. En in de Oosterpark was het nog, we gaan er met voldoende politie naartoe en als er wat gebeurt, dan zien we het wel en dan treden we op. Dus het is nu een omgekeerde werkwijze. Wij proberen van tevoren in te schatten wat voor risico's we lopen. En daar spelen wij op in.
Er is veel geïnvesteerd in de voorbereiding op wedstrijden. Dit om problemen voor te zijn. Toen ik bij de club kwam, toen was er geen veiligheidscoördinator. Dus we hebben een veiligheidscoördinator hebben aangesteld. We zijn een eigen beveiligingsbedrijf. We zijn begonnen preventief. Nou, het is gewoon een commercieel bedrijf waar FC Groningen inhuurt. Maar dan weet je in ieder geval wel dat je goede mensen inhuurt. Je maakt goede afspraken met de clubs. Je maakt goede afspraken met de politie. De politie heeft geïnvesteerd in twee politiecontactfunctionarissen. De gemeente heeft iemand eigenlijk erop gezet, zeg maar, die er heel veel mee bezig is. Dus, en samen met het supportersproject, is het eigenlijk één groot geheel geworden. Het supportersproject van oud-hooligan en voormalig gemeenteraadslid Geert Spieker was al snel succesvol. Oud-hooligans worden bij dit project ingezet om relschoppers te begeleiden. Een ander belangrijk wapen in de strijd tegen hooligans was de komst van het Euroborgstadion. Ja, we zien nu eigenlijk dat vanaf de verhuizing naar het Euroborgstadion, dat de sfeer hier in Euroborg geweldig is, dat de supporters als één blok achter die ploeg staan. Het is een feest om hier te zijn. Ik denk dat het ook wat te maken heeft met onze nieuwe behuizing. Iedereen is daar, en zeker ook onze supporters zijn er hartstikke trots op. Ook de voorzieningen voor supporters zijn meer dan uitstekend. Het stadion beschikt over een uitstekende afscheiding tussen supporters van de thuis- en uitclub. De aanhang van de tegenstander komt aan op deze afgegrendelde parkeerplaats en gaat via een tunnel het goed afgeschermde gastenvak in. We hebben er nu voor gezorgd dat de supportersgroeperingen niet meer bij elkaar kunnen komen. Nou, dat geeft een stuk rust. Dat betekent dat je minder de politie hoeft in te zetten, minder beveiliging hoeft in te zetten. En dat de supporters ook op een vriendelijke manier hier binnen kunnen komen. Een groot aantal camera's wordt ingezet om het publiek in de gaten te houden. De supporter zelf zal nauwelijks merken dat hij in een nieuwe versie van Big Brother zit. Maar de camera's vormen wel een belangrijk wapen om problemen vroegtijdig op te sporen. FC Groningen heeft het daarnaast voor elkaar gekregen om alle fanatieke supporters in de Euroborg op één tribune plaats te laten nemen. En dit zorgt niet alleen voor een goede voetbalsfeer die het stadion de bijnaam De Groene Hel heeft opgeleverd. En voor ons is het ook heel erg praktisch, want dat betekent gewoon in ingang 1, dat is dan voor de sfeermakers. Daarin heb je bijvoorbeeld de foyering, is daar wel 1-op-1, dus iedereen wordt daar in principe gefouilleerd. Maar op andere entrees is dat nagenoeg niet zo. In het Oosterpark was het dus zo dat je bij alle entrees dat moest gaan doen. Nou, en dat is gewoon, als je het hebt over klantvriendelijkheid, hè, dan is dat gewoon niet klantvriendelijk. En is het ook jammer dat je bij de ingang 1 wel moet doen, maar helaas is dat in ieder geval nog wel de stand van zaken op dit moment. De club heeft geprobeerd om de band met zijn fanatieke aanhang te verbeteren. De Zetsiders kregen bijvoorbeeld een eigen onderkomen in het stadion. Om de onderlinge relatie met de supporters te verbeteren, is er veel ruimte voor overleg tussen beide partijen. Er wordt nu ook door de politie en de gemeente veel meer gekeken naar hoe maken wij bepaalde dingen mogelijk, hè, in plaats van direct iets te verbieden. En dus de partijen staan daar veel opener in, zo zou ik het eigenlijk moeten zeggen. En je merkt ook dat ook goed doet bij onze supporters. De politie probeert goed zicht te houden op de hooligans. De voetbalcontactfunctionarissen die voor de politie werken, die kun je vergelijken met een buurtagent die in de voetbalwereld beweegt. Dus het is echt kennen en gekend worden. En dan is er ook nog de voetbalwet. Met de nieuwe voetbalwet hoopt men makkelijker individuen te kunnen straffen. Dit voorkomt dat maatregelen ontstaan waar ook de goedwillende supporter het slachtoffer van wordt. Zij werden de afgelopen jaren geplaagd door maatregelen als buscombis, clubkaartverplichting en pasfotoregistratie. Een stadionverbod krijg je niet zomaar. En als je in het bezit bent van een stadionverbod, dan moet de desbetreffende persoon geen enkele mogelijkheid geboden worden om de zaken rondom een wedstrijd te verzieken. Ik heb ook altijd als directeur zijnde van FC Groningen enorm geageerd tegen het begrip clubkaart, om maar eens wat te noemen. Het is toch te gek voor woorden dat wanneer je naar een voetbalwedstrijd wil, dat je moet legitimeren, al dat soort dingen meer.
Als ik naar de bioscoop of het theater wil, dan koop ik een kaartje en ik ga daar naartoe. Zo zou het toch ook gewoon bij voetbal moeten. Dus daarmee bedoel ik dat je veel te veel ook de goedwillende supporters straft. En die goedwillende supporter is nog steeds de meerderheid. Dus daarom ben ik blij met een of de voetbalwets. Wat daadwerkelijk ook straft de groep die het ook uitricht. Incidenten zijn er nauwelijks geweest de laatste 5 jaar. Natuurlijk was er de stadionbrand in 2008. Maar dat was geen gevolg van georganiseerd hooliganisme. Het liet echter wel zien hoe belangrijk een goede voorbereiding is. Een aantal Zetsiders maakt zonder moeite gebruik van de omstandigheden en loopt richting het vak van de Ajax-supporters om te provoceren. Het is moeilijk te controleren hoe succesvol alle maatregelen zijn geweest. De rust wordt natuurlijk ook grotendeels veroorzaakt door de uitstekende prestaties van FC Groningen. In de toekomst zal moeten blijken of de club ook in een moeilijke periode de huidige generatie Zetsiders onder controle kan houden. Groepen wisselen. Mensen worden ouder, hebben andere levensstijlen en laten het hooligan zijn los. Maar er komen ook weer jongeren voor terug. En de groep van toen is niet te vergelijken met de groep van nu. En daar hoor je mij niet mee zeggen dat het nu minder is of meer is. Natuurlijk willen we graag weten hoe de hooligans zelf naar de huidige situatie kijken. Is het voor hen nog wel de moeite waard om naar het stadion te gaan? De Z-Side was helaas niet bereid om mee te werken aan deze reportage. Come on, fucking worker! Omdat er in de stadion zelf weinig te beleven valt, lijkt het geweld op andere plaatsen op te duiken. In eerste instantie gebeurde dat vaak buiten de stadions en ver buiten wedstrijden. Vervolgens werden ook veel grote dancefeesten getroffen door relschoppers. Dieptepunt op dit gebied waren de strandrellen van Hoek van Holland in 2009. Wat een kanker, wordt gewoon helemaal geschoten. Alleen maar geschoten. Wat ik gelezen heb en wat ik uit de media begrepen heb, was dat een prominente groep Feyenoord supporters die zich als groep misdragen heeft op een feest. Maar nogmaals, ik wil er ook geen vergelijking mee trekken met de Groningse situatie, want die situatie is niet met elkaar te vergelijken. Ook de Z-Side zou regelmatig betrokken zijn bij incidenten in het uitgaansleven. Zo zouden ze verantwoordelijk zijn geweest voor de mishandeling van de muziekgroep Party Animals, eind 2010 in Huizen Maas. De laatste tijd is de Z-Side ook regelmatig in het nieuws vanwege andere activiteiten. Een deel van de groep zou handelen in cocaïne. Het stamcafé van de Z-Side, Café de Kabouter, werd vorig jaar gesloten vanwege deze praktijken. De politie wil hier weinig over kwijt, omdat men de link met het hooliganisme niet wil leggen. Met de ouderwetse veldslagen van vroeger heeft het dan ook weinig meer te maken.